أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Zeker Zilat al-Anho werden genoemd. En ik zal ze vandaag ook verder vertellen. Hazrat Aisha radiyallahu ta'ala anha vertelt dat met betrekking tot het vers الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. Zij die gehoor gaven aan de oproep van Allah en de boodschapper nadat hen iets was aangedaan. Zij die goed doen en rechtvaardig handelen, zullen een grote beloning ontvangen. Met betrekking tot dit zei Hazrat Aisha radhiyallahu anha tegen Urwa: O zoon van mijn zuster, uw vader Hazrat Zubair en Hazrat Abu Bakr behoorden tot de personen toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gewond raakte op de dag van Uhud. En de afgodendienaren waren gevlucht. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vreesde dat zij zouden terugkeren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: wie gaat hen achterna? Hierop dienden zich 70 mannen aan voor deze taak. Urwa zei: Hazrat Abu Bakr en Hazrat Zubair waren ook onder hen. Toen de slag bij Uhud ten einde liep, bevond Abu Sufyan zich in een vallei en hij beloofde het jaar daarop nog een oorlog te voeren bij Badr tijdens dezelfde dagen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stemde hiermee in, waarop Abu Sufyan onmiddellijk zijn leger nam en op weg ging naar Mekka. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft de volgende incidenten als volgt vermeld. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zond onmiddellijk een groep van 70 metgezellen uit, waaronder ook Hazrat Abu Bakr en Hazrat Zubair, om het leger van de Quraysh te achtervolgen. Dit is het verhaal van Bukhari. De manier waarop de meeste historici het verslag beschrijven is dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ali stuurde, of in het licht van verschillende vertellingen Saad bin Abi Waqas, in het voetspoor van de Quraysh, en hem opdroeg nieuws te brengen over de vraag of het leger van de Quraysh van plan was Medina aan te vallen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertelde hem vervolgens dat als de Quraysh op hun kamelen zaten en hun paarden onberedeneerd meenamen, zij er zeker van konden zijn dat zij naar Mekka terugkeerden en niet van plan waren Medina aan te vallen. Als zij echter te paard zaten, dan zouden zij weten dat hun bedoeling niet goed was. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam droeg hem strikt op dat als het leger van de Quraysh op weg was naar Medina, hij onmiddellijk op de hoogte moest worden gesteld. En in een staat van grote hartstocht zei hij: op dit moment als de Quraysh Medina aanvallen, bij God, zullen wij hen bestrijden en hen een koekje van eigen deeg geven. Zo gingen de door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uitgezonden mannen heen en keerden snel terug met het goede nieuws dat het leger van de Quraysh op weg was naar Mekka.
Hazrat Anas bin Malik vertelt dat na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, Hazrat Abu Bakr tegen Hazrat Omar zei: kom met ons mee naar Ayman. Laten we haar een bezoek brengen, zoals de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam haar zou bezoeken. Hazrat Anas zegt dat toen we haar bereikten, ze begon te huilen. Beiden vroegen: waarom huilt u? Wat bij Allah is beter voor zijn boodschapper. Hierop zei zij: ik weet dat wat bij Allah is, beter is voor zijn boodschapper. Ik huil echter, omdat de openbaring die uit de hemel is neergedaald, nu tot een einde is gekomen. Hazrat Anas zegt dat Ayman ervoor zorgde dat zij ook emotioneel werden en zij met haar begonnen te huilen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde eens: o gij mensen, Allah heeft mij tot u gezonden, maar gij hebt gezegd: gij zijt een leugenaar. Abu Bakr echter zei: u bent waarachtig, en hij toonde zijn medeleven met mij door zijn leven en rijkdom. In verband hiermee zegt Hazrat Muslih Maud: het was Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu alleen met betrekking tot wie de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zei: ieder van jullie wees mij af, maar het was Abu Bakr in wie ik geen zwakte vond. Ter gelegenheid van het verdrag van Hudaybiyah, toen er een vredesakkoord werd gesloten tussen de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam en de Quraysh, en toen de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam Abu Jandal terugkeerde in overeenstemming met de voorwaarden van het akkoord, werden de metgezellen overmand door hartstocht. Dit vermeldende heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib geschreven: de moslims waren getuigen van dit tafereel en in religieuze verontwaardiging werden hun ogen gesmoord in woede, maar uit respect bleven zij stil voor de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Uiteindelijk kon Hazrat Omar het niet meer verdragen. Hij kwam naar de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam en vroeg met bevende stem: bent u niet de waarachtige boodschapper van Allah? De heilige profeet zei: ja, dat ben ik inderdaad. Omar antwoordde: zijn wij niet op de waarheid en onze vijand op de valsheid? De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam antwoordde: ja, dat is inderdaad zo. Omar zei: waarom moeten wij dan deze vernedering dragen over onze ware godsdienst? Toen hij deze toestand van Hazrat Omar zag, zei de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam kort en bondig: kijk hierheen, Omar. Ik ben de boodschapper van God. Ik begrijp de wil van God en ik kan er niet tegen handelen. En hij is het die mijn helper zal zijn. Maar de verontwaardiging in de stemming van Hazrat Omar groeide. Van moment tot moment. Hij begon te zeggen: heeft u niet gezegd dat we tawaf rond de Kaaba zouden verrichten? De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zei: ja, dat heb ik inderdaad gezegd. Maar heb ik ook gezegd dat deze tawaf zeker dit jaar zou zijn? Omar zei: nee, dat heeft u niet gedaan. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam antwoordde: wees dan geduldig. Als God het wil, zul je inderdaad Makkah binnengaan en de tawaf van de Kaaba verrichten. Echter, in deze staat van emotie was Hazrat Omar niet tevreden. Niettemin, vanwege het ongewone ontzag voor de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, vertrok Hazrat Omar en kwam naar Hazrat Abu Bakr. In zijn emotie stelde hij dezelfde vraag opnieuw. En Hazrat Abu Bakr antwoordde ook op dezelfde manier als de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Echter, Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu adviseerde hem ook: Omar, kijk, beheers jezelf. Sta niet toe dat jouw greep loskomt van het koord van Allahs boodschapper. Bij God, deze man in wiens hand wij de onze gegeven hebben, is zonder twijfel waarheidslievend. Hazrat Omar zei dat hij destijds vanwege zijn emotie zulke dingen zei, maar later voelde hij zich buitengewoon berouwvol.
Bovendien, om de gevolgen van deze zwakheid weg te wassen, als een vorm van berouw verrichtte hij vele vrijwillige handelingen als een boetedoening. Met andere woorden, hij gaf liefdadigheid, vastte, bood vrijwillig salaat aan en bevrijdde zelfs talrijke slaven, zodat deze smet van zwakheid gereinigd kon worden. Hazrat Muslih Maud radhiyallahu anhu heeft dit voorval ook vermeld. Hij schrijft: eens richtte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich tot de metgezellen en zei: ik heb jullie vele geboden gegeven en heb waargenomen dat er een gevoel van onwil is, zelfs bij sommigen van de oprechten onder jullie. Echter, ik heb nooit waargenomen dat dit het geval was bij Abu Bakr. Bij de gebeurtenis van het verdrag van Hudaybiyah werd een persoon zoals Hazrat Umar verontrust en ging in die staat naar Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu en zei: was het niet Gods belofte aan ons dat wij Umrah zouden kunnen verrichten? Hazrat Abu Bakr antwoordde: ja, God had ons dit beloofd. Hazrat Umar zei toen: was het niet Gods belofte aan ons dat hij ons zou helpen en ondersteunen? Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu antwoordde: ja, dat was zo. Hazrat Umar zei: waren wij dan in staat om de Umrah te verrichten? Hazrat Abu Bakr antwoordde: o Umar, God heeft niet gezegd dat wij juist in dit jaar de Umrah zouden kunnen verrichten. Hazrat Umar zei toen: hebben wij hulp en overwinning gekregen? Hazrat Abu Bakr antwoordde: God en zijn boodschapper weten beter wat het betekent om hulp en overwinning te krijgen. Deze antwoorden konden Umar echter niet troosten en in die toestand van angst ging hij naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vroeg nederig: o boodschapper van Allah, was het niet Gods belofte aan ons dat wij Mekka zouden binnengaan tijdens het verrichten van de tawaf? De heilige profeet antwoordde bevestigend. Hazrat Umar zei toen: zijn wij niet een goddelijke gemeenschap die hulp en overwinning van God was beloofd? De heilige profeet antwoordde bevestigend. Hazrat Umar zei toen: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, waren wij in staat om de Umrah te verrichten? De heilige profeet antwoordde: wanneer heeft God bepaald dat wij de Umrah juist in dit jaar zouden verrichten? Het was mijn overtuiging dat wij dit jaar Umrah zouden verrichten. God had dit niet in zijn belofte vastgelegd. Hazrat Umar vroeg toen: wat wordt er dan bedoeld met de belofte dat ons hulp en overwinning wordt verleend? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: de hulp van God zal zeker komen en zijn belofte aan ons zal hoe dan ook worden vervuld. Het antwoord van Hazrat Abu Bakr was hetzelfde antwoord dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf. Beide vertellingen verschillen alleen daarin dat in het eerste geval Hazrat Umar eerst naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaat en Hazrat Abu Bakr daarna. Terwijl Hazrat Muslih Maud radhiyallahu anhu hetzelfde voorval heeft vermeld, maar heeft gezegd dat Hazrat Umar eerst naar Hazrat Abu Bakr ging en daarna naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu vertelt: er waren twee mannen die elkaar belasterden. De ene man was een moslim en de andere was een jood. De moslim zei: ik zweer bij hem die Mohammed sallallahu alaihi wasallam superioriteit heeft verleend over alle werelden. De jood daarentegen zei: ik zweer bij hem die Mozes alaihi salam superioriteit over alle werelden heeft verleend. Toen hij dit hoorde, hief de moslim zijn hand op en sloeg de jood op zijn gezicht. De jood ging naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vertelde wat er tussen de moslim en hem was voorgevallen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontbood de moslim en vroeg hem wat er was gebeurd. De moslimman legde alles uit, waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: geef mij geen superioriteit over een Mozes. In het commentaar bij deze hadith wordt vermeld dat de moslim die de jood sloeg Hazrat Abu Bakr was. Deze hadith is overgeleverd in Bukhari. Hazrat Muslih Maud radhiyallahu anhu vermeldt dit voorval op de volgende manier. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf enorm veel om de gevoelens van de volgelingen van andere geloven. Eens in de aanwezigheid van Hazrat Abu Bakr zei een jood: ik zweer bij Mozes die door God boven alle profeten werd verheven. Toen hij dit hoorde, gaf Hazrat Abu Bakr hem een klap. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hiervan hoorde, vermaande hij een man als Hazrat Abu Bakr. Hazrat Muslih Maud verklaart verder: merk op dat onder een moslimregering een jood Mozes alayhi salam superioriteit gaf boven de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam
en spreekt op een manier die zelfs een zachtmoedig man als Hazrat Abu Bakr boos maakt, waardoor hij de Jood een klap geeft. Maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vermaant Hazrat Abu Bakr en zegt: waarom heb je zoiets gedaan? Hij heeft het recht om welk geloof dan ook aan te hangen. Als dit zijn geloof was, is het hem toegestaan dit te verklaren. Terwijl hij de liefde en toewijding van Hazrat Abu Bakr voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vermeldt, verklaart Hazrat Muslih Maud: Hazrat Abu Bakr's relatie met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was er een van pure liefde. Toen de heilige profeet Mekka verliet voor Medina, zelfs op dat moment was deze band van grote liefde. En toen de tijd van het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanbrak, was die liefde nog steeds hetzelfde. Op het moment dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd geopenbaard: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. Die indirect het nieuws van zijn aanstaande overlijden bracht. Hij hield een preek en noemde de openbaring van deze verzen. Hij zei: Allah de Almachtige heeft toegestaan dat een dienaar van hem kan kiezen tussen zijn nabijheid en gezelschap of wereldsucces. Zo heb ik de voorkeur gegeven aan de nabijheid en het gezelschap van Allah de Almachtige. Bij het horen van deze verzen lichten de gezichten van de metgezellen op van vreugde en zij verheerlijkten allen Allah de Almachtige en zeiden: alle lof komt Allah toe, want zulke dagen zijn aangebroken. Maar terwijl iedereen blij was, slaakte Hazrat Abu Bakr een kreet en begon onbedaarlijk te huilen en zei: O boodschapper van Allah, mogen onze moeders en vaders en vrouwen en kinderen voor u worden opgeofferd. Wij zijn bereid alles en iedereen voor u op te offeren, zoals een geit wordt geslacht ter wille van een zieke geliefde. Zo bood Hazrat Abu Bakr aan om zichzelf samen met al zijn geliefden op te offeren voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen ze hem zagen en hoorden huilen, vroegen sommige metgezellen: wat is er met deze oude man gebeurd? Allah de Almachtige gaf een man de keuze tussen zijn gezelschap of wereldsucces. En hij gaf de voorkeur aan Allahs gezelschap. Waarom huilt hij dan? In deze verzen werd de belofte van overwinningen voor de islam voorspeld. En zelfs de grote metgezellen zoals Hazrat Umar spraken hun verbazing uit. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was getuige van de goedkeuring van de mensen en de nood van Hazrat Abu Bakr. Om hem te troosten verklaarde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Abu Bakr is zo geliefd voor mij, dat als het toegestaan was om iemand anders dan God Almachtig tot Khalil te maken, dan zou ik hem als mijn Khalil kiezen. Echter, zelfs nu is hij mijn vriend en metgezel. De heilige profeet verklaarde toen: ik verorden dat vanaf vandaag degenen waarvan de ramen naar de moskee openen, gesloten moeten worden, behalve het raam van Abu Bakr. Dit is de manier waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de liefde van Hazrat Abu Bakr erkende. Deze liefde was perfect en stelde hem in staat om te begrijpen dat achter de blijde tijding van hulp en overwinning het nieuws van het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam lag. Hierop offerde Hazrat Abu Bakr zichzelf en zijn geliefden als een offer in plaats van de heilige profeet. In die zin dat zij sterven, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet. Zelfs bij het overlijden van de heilige profeet gaf Hazrat Abu Bakr blijk van een uitstekend voorbeeld van ware liefde. Bovendien, terwijl hij in de grot van Thor was, toonde Hazrat Abu Bakr zich niet bezorgd over de veiligheid van zijn eigen leven, maar was bezorgd over het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Het was om deze reden dat Allah de Almachtige hem speciale zekerheid en troost schonk. Wanneer hij zijn bezorgdheid uitte, was dat vanwege zijn liefde voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Bij een gelegenheid verklaarde Hazrat Muslih Maud: in de hadith staat opgetekend dat Hazrat Umar en Hazrat Abu Bakr eens een meningsverschil hadden dat zich bleef uitbreiden. Hazrat Umar was nogal gehaast in zijn temperament. Daarom achtte Hazrat Abu Bakr het beste om weg te stappen, om te voorkomen dat de oneenigheid onnodig zou escaleren. Toen Hazrat Abu Bakr probeerde te vertrekken, stapte Hazrat Umar naar voren en pakte Hazrat Abu Bakr's hemd vast om hem te vertellen dat hij moest reageren voordat hij wegging. Toen Hazrat Abu Bakr zich terugtrok in een poging om te vertrekken, scheurde zijn hemd. Hazrat Abu Bakr vertrok vandaar en ging naar huis
Maar Hazrat Omar vermoedde dat Hazrat Abu Bakr zou kunnen gaan klagen over hem bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Daarom volgde hij hem om zijn kant van het verhaal te vertellen. Maar onderweg verloor Hazrat Omar Hazrat Abu Bakr uit het oog. Hazrat Omar dacht dat hij ging klagen bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Dus ging hij ook rechtstreeks naar de heilige profeet. Bij aankomst realiseerde hij zich dat Hazrat Abu Bakr er niet was. Maar omdat hij spijt begon te krijgen, zei hij: O boodschapper van Allah, ik heb een fout gemaakt om Hazrat Abu Bakr streng te behandelen. Hazrat Abu Bakr was niet in fout. In feite was ik degene die in fout was. Toen Hazrat Abu Bakr aankwam in de aanwezigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, was iemand Hazrat Abu Bakr gaan informeren om hem te vertellen dat Hazrat Omar over hem klaagde bij de heilige profeet. Het kwam Hazrat Abu Bakr voor dat hij ook moest gaan om zijn onschuld te uiten, zodat het verhaal niet eenzijdig was en hij zijn standpunt kon presenteren. Toen Hazrat Abu Bakr de bijeenkomst van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte, zei Hazrat Omar: O boodschapper van Allah, ik maakte de fout om met Abu Bakr te redetwisten en ik scheurde zijn hemd. Bij het horen hiervan waren tekenen van woede zichtbaar op het gelaat van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij zei: O mensen, wat is er met jullie aan de hand? Toen de hele wereld mij verwierp en jullie ook tegen mij waren, was het alleen Abu Bakr die toen in mij geloofde en hij hielp mij op alle manieren. Toen zei hij bedroefd: willen jullie mij en Abu Bakr niet met rust laten? Het was net toen hij dit zei dat Hazrat Abu Bakr binnenkwam. Terwijl hij de verdere details vermeldt van wat Hazrat Abu Bakr deed toen hij binnenkwam, verklaart Hazrat Muslih Maud: dit is een voorbeeld van ware liefde. Hazrat Muslih Maud radhiyallahu anhu verwees naar dit incident van Hazrat Abu Bakr die binnenliep en hoe hij handelde, om de ware liefde die hij had voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit te leggen. Toen hij zag dat de heilige profeet van streek was, kon hij het als ware liefhebber niet verdragen dat de heilige profeet door zijn toedoen ongemak ondervond. Zodra hij aankwam, ging hij op zijn knieën zitten voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: O boodschapper van Allah, het was niet Omars fout, maar ik was degene die schuldig was. Let op de mate waarin hij een ware liefhebber was. Hij kon het niet verdragen dat het hart van zijn geliefde werd gekwetst. Het zien van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontevreden over Hazrat Omar maakte Hazrat Abu Bakr niet gelukkig. Over het algemeen, wanneer mensen zien dat hun rivalen worden vermaand of berispt, zijn zij geneigd om gelukkig te worden. Echter, deze ware liefhebber kon het niet verdragen om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in pijn te zien. Ongeacht de reden, hij besloot dat hij de schuld op zich zou nemen in plaats van het hart van zijn geliefde in pijn te zien. En dus zei hij met uiterste nederigheid: O boodschapper van Allah, Omar was niet fout, maar ik was degene die schuldig was. Hazrat Muslih Maud radhiyallahu anhu verklaart: als Hazrat Abu Bakr in staat was om te zeggen dat hij fout was, ondanks dat hij degene was die onrecht werd aangedaan, alleen maar om de pijn in het hart van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te verzachten, hoe zou een gelovige dan kunnen vermijden om iets te doen wat God behaagt, om dichter bij zijn behagen te komen? Het is het kenmerk van een gelovige dat hij ernaar streeft om het genoegen van Allah de Almachtige te bereiken en alles vermijdt wat hem zou mishagen. Hazrat Muslih Maud radhiyallahu anhu citeerde dit voorbeeld in verband hiermee. Hazrat Muslih Maud radhiyallahu anhu verklaarde toen: Hazrat Omar bracht een kopie van de Torah naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: O boodschapper van Allah, dit is de Torah. Bij het horen van hem bleef de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stil. Hazrat Omar opende het toen en begon eruit te lezen. Hierop verscheen er een uitdrukking van afkeer op het gezicht van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu dit zag, werd hij boos op Hazrat Omar en zei:
Zie je niet dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hier niet blij mee is? Toen hij dit hoorde, keek Hazrat Umar naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En toen hij ook een uitdrukking van afkeer op diens gelaat zag, verontschuldigde hij zich en vroeg vergiffenis aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Muslih Maud vertelde dit voorval in het commentaar op een vers van de heilige Koran. Het ongenoegen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over Hazrat Umar, die een deel van de Torah voorlas, was omdat het in strijd was met de islamitische leer, niet omdat de Torah werd voorgelezen. Als iemand geïnteresseerd is in het lezen van dit commentaar, kan hij Tafsir Kabir raadplegen, deel 6, hoofdstuk 24, vers 3, waaronder hij verdere details kan vinden. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu verklaart: de manier waarop de metgezellen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam volgden, wordt tentoongesteld door een voorval met betrekking tot Hazrat Abu Bakr. Na de dood van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, toen verschillende Arabische stammen weigerden zakat te geven, bereidde Hazrat Abu Bakr zich voor om oorlog tegen hen te voeren. Het was een gevoelige tijd, in die mate dat iemand als Hazrat Umar voorstelde om zulke mensen mild te behandelen. Echter, Hazrat Abu Bakr antwoordde: welke macht heeft de zoon van Abu Quhafa om iets dat door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is bevolen te annuleren? Bij God, als deze mensen zoveel geven als het touw waarmee ze hun kamelen vastbinden als zakat, dan zal ik dat ook nemen. Ik zal niet rusten totdat zij zakat geven. Dit is vastgelegd in Bukhari. Hazrat Abu Bakr zei: als jullie mij niet steunen in deze zaak, doe het dan niet. Ik zal hen alleen tegemoet treden. Dit was het hoge niveau waarop zij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam volgden. Zelfs in de meest gevaarlijke omstandigheden, ondanks dat oudere metgezellen het vechten afraden, was hij bereid elke bedreiging het hoofd te bieden om een bevel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vervullen. Evenzo drongen metgezellen erop aan om de inzet van het leger van Osama tegen te houden. Echter, Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu zei: zelfs als de vijand zoveel macht krijgt dat zij Medina veroveren en honden rondlopen die de lijken van moslimvrouwen meeslepen, dan nog zou ik het leger dat door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor inzet was voorbereid niet tegenhouden. Hazrat Jabir vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: als ik rijkdom ontvang van Bahrein, dan zal ik u zo en zo een bedrag geven, terwijl hij het met zijn hand aangaf. De rijkdom arriveerde echter na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen de rijkdom uit Bahrein arriveerde, droeg Hazrat Abu Bakr een aankondiger op om een aankondiging te doen. En hij zei: iedereen die een lening had bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam of een pandrecht, moet naar ons komen. Hij zegt dat hij, toen hij dit hoorde, ook naar hen toe ging en zei dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem een dergelijke belofte had gedaan. En daarom gaf Hazrat Abu Bakr hem 3 lab. Ali bin Madini zegt dat Sufyan zijn beide handen tegen elkaar zou leggen om te laten zien hoe het 3 keer in een lab werd gegeven. Hazrat Abu Sa'id Khudri vertelt dat toen de rijkdom van Bahrein arriveerde, hij Hazrat Abu Bakr hoorde roepen: iedereen die iets was beloofd door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, moet komen. De mensen gingen naar Hazrat Abu Bakr en hij zou hen geven. Toen ging Hazrat Abu Bashir Mazini en verklaarde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: O Abu Bashir, wanneer wij iets ontvangen, kom dan naar ons. Hierop gaf Hazrat Abu Bakr hem 2 of 3 lab, wat 1400 dirham bleek te zijn. Lab betekent dat beide handen worden samengevoegd en gevuld.
Hazrat Abu Bakr Siddiq was diep in gesprek met de metgezellen toen hij tegen een bediende zei om wat water te brengen. Na korte tijd bracht de bediende water in een kruik van klei. Hazrat Abu Bakr Siddiq hield de kruik met 2 handen vast en had hem net naar zijn mond gebracht om ervan te drinken, toen hij merkte dat de kruik vol honing zat en ook water bevatte. Hij legde de kruik weg en dronk er niet van. Toen wendde hij zich tot de bediende en vroeg hem wat er in de kruik zat. De bediende antwoordde dat hij water met honing had gemengd. Hazrat Abu Bakr keek aandachtig naar de kruik. Er waren nog maar enkele ogenblikken verstreken, dat tranen uit de ogen van Hazrat Abu Bakr begonnen te stromen. En hij begon hevig te huilen. Zijn huilen werd luider en een staat van intense emoties overviel hem. Mensen begonnen hem te troosten en vroegen: O Khalifa van de boodschapper, wat is er aan de hand? Waarom huilt u zo hevig? Mogen onze ouders voor u opgeofferd worden? Waarom huilt u zo? Hazrat Abu Bakr Siddiq hield niet op met huilen. Integendeel, bij het zien van Hazrat Abu Bakr in deze staat, begonnen alle aanwezigen ook te huilen. Nadat zij hun emoties hadden geuit, hielden de mensen op met huilen, maar Hazrat Abu Bakr bleef huilen. Toen zijn tranen afnamen, vroegen de mensen: O Khalifa van de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, waarom huilde u? Wat heeft u zo doen wenen? Hij veegde zijn tranen weg met de rand van zijn mantel en kalmeerde zichzelf, antwoordde: Ik was aanwezig bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tijdens de dagen van zijn laatste ziekte. Ik zag dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met zijn hand iets van zich afbewoog, maar ik kon niet zien wat het was. Met zijn verzwakte stem zei hij: Ga weg van mij, ga weg van mij. Ik keek om me heen, maar kon niets zien. Ik zei tegen hem: O boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, ik zag dat u probeerde iets van u af te zetten, maar ik kon niets om u heen zien. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wendde zich tot mij en antwoordde: Het was in feite de wereld die voor mij kwam met al haar allure en comfort. Ik zei ertegen dat het zich van mij moest verwijderen. Dit werd hem getoond in een toestand van een visioen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde toen: Het verwijderde zich van mij, maar zei: Jij bent er misschien in geslaagd aan mij te ontsnappen, maar al degenen die na u komen, zullen nooit aan mij kunnen ontsnappen. Overmand door bezorgdheid schudde Hazrat Abu Bakr zijn hoofd en zei op bezorgde toon: Ik werd bang door deze honing vermengd met water, dat de wereld misschien mij in haar greep heeft genomen. Het was om deze reden dat ik overvloedig weende. Dit was het niveau van zijn vrees voor Allah Almachtige in hem. Tijdens de verovering van Irak verwierven de moslims een dure mantel. Nadat hij advies had ingewonnen bij het leger, stuurde Hazrat Khalid bin Walid de mantel als geschenk voor Hazrat Abu Bakr en schreef hem dat hij het moest aannemen, omdat het voor hem werd gestuurd. Echter, Hazrat Abu Bakr wilde het niet voor zichzelf houden. Nog stuurde hij het naar een van zijn familieleden. In plaats daarvan gaf hij het als een geschenk aan Hazrat Imam Hussein. De overige verslagen zullen in de toekomst worden verteld als God het wil. Nu wil ik spreken over 2 overleden leden en als God het wil hun begrafenisgebed in afwezigheid leiden. De eerste vermelding betreft Samiullah Seal Sahib, die diende als Wakil Zaraat in Tehrik-e-Jadid. Hij overleefde op de leeftijd van 89 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de gratie van Allah Almachtige was hij een Musi. Zijn vader was Rahmatullah Seal Sahib. Samiullah Seal Sahibs familie aanvaarde Ahmadiyyat via zijn vader Rahmatullah Seal Sahib. En hij deed de bayat in 1938 tijdens het tijdperk van Hazrat Khalifatul Masih II. Op dat moment was Samiullah Seal Sahib 4 jaar oud. Toen zijn moeder vernam dat haar man de bayat had gedaan, nam zij Samiullah Seal Sahib mee en verliet haar man. Toen deze zaak onder de aandacht van Hazrat Khalifatul Masih II werd gebracht, zei hij tegen zijn vader dat hij een rechtszaak moest aanspannen om de voogdij over het kind te krijgen. En zo diende hij een zaak in en kreeg de voogdij over het kind en zo kwam hij onder het toezicht van zijn vader. De vader van Samiullah Seal Sahib werd gemarteld tijdens de onlusten in Oost-Punjab.
Daarna probeerden al zijn niet-Ahmadi-familieleden hem ervan te overtuigen terug te keren en de Jamaat te verlaten. Maar hij verliet Ahmadiyyat niet. Samiullah Sial Sahib behaalde in 1949 het matric diploma aan de Talim al-Islam High School. Vervolgens behaalde hij in 1954 zijn bachelor aan het Talim al-Islam College en in 1956 zijn masters in statistiek aan de Government College Lahore. Hij heeft 2 zonen, een van hen is arts in Canada en de andere zoon is Iftikharullah Sial Sahib, die een levenstoegewijde is en dient als een van de afdelingshoofden in Tahrik-i-Jadid Rabwa. Sial Sahib wijdde zijn leven voor de Jamaat in 1949 en samen met de andere leventoegewijden deed hij een examen en ook een interview. En het examen was voorbereid door Hazrat Muslih Maud radhiyallahu anhu zelf. Hierna, op aanwijzing van Hazrat Muslih Maud, schreef Samiullah Sial Sahib zich in bij het Talim al-Islam College in Lahore om verder te studeren, waar hij eerst een BSc-diploma en later een MSc-diploma in statistiek behaalde. Zijn eerste positie was in 1953 in de kantoren van de Jamaat en hij bleef dienen in verschillende Jamaat-kantoren. Van 1960 tot 1963 kreeg hij de gelegenheid om Sierra Leone te dienen. In 1983 benoemde Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah ta'ala hem tot Wakil Zaraat en Sanat Tijarat. Van 1988 tot 1999 diende hij als Wakil Diwan en van 1999 tot 2012 mocht hij dienen als Wakil Zaraat en Sanat Tijarat. En van 2012 tot zijn overlijden diende hij als Wakil Zaraat. Zijn totale diensttijd besloeg 69 jaar. Daarnaast was hij ook lid van vele commissies van Sadr Anjuman en Tahrik-i-Jadid. Hij was ook directeur van verschillende geregistreerde bedrijven. Hij had ook de gelegenheid om gedurende een zeer lange periode als muhtamim in verschillende afdelingen van Khuddam al-Ahmadiyya te dienen. Zijn vrouw Amatul Hafiz Sial Sahiba zegt: in de 64 jaar van ons huwelijk heb ik gemerkt dat hij een uiterst vroom en meelevend persoon was. Hij stelde altijd zijn vertrouwen in God en was een zeer liefdevol persoon. Hij gaf in alles altijd de voorkeur aan anderen boven zichzelf en hij gaf voorrang aan de instructies van de Khalifa boven alles. Ze zegt verder: toen ik trouwde, vertelde hij me vanaf het begin dat hij een levend toegewijde was en dat de vrouw van een levend toegewijde ook een levend toegewijde is. Zij zegt verder: hij was zeer zorgzaam voor de armen en uiterst gastvrij thuis. Zijn zoon Iftikharullah Sial Sahib zegt: zijn loyaliteit en liefde voor de Jamaat werden hem van jongs af aan ingeprent. Tijdens de onlusten van 1947, toen zijn vader werd gemarteld, werd hij helemaal alleen gelaten. Zoals eerder vermeld was alleen zijn vader Ahmadi van al zijn familie en zijn moeder had hen ook verlaten. De rest van de familie vertelde hem dat als hij Ahmadiyyat zou verlaten, zij alle kosten voor zijn wereldse behoeften en onderwijs op zich zouden nemen. Echter, vanwege zijn liefde voor Ahmadiyyat en zijn vaste geloof in de waarheid ervan, antwoordde hij: zelfs al zou ik sterven van de honger, dan nog zou ik Ahmadiyyat niet verlaten. Daarna bleef hij standvastig in zijn geloof. Hij had een vurig verlangen dat zijn nakomelingen ook hun leven zouden toewijden aan het geloof. En dus toen ik mijn leven wijdde, was hij uiterst gelukkig. Op dat moment was hij in Londen en bracht Hazrat Khalifatul Masih IV persoonlijk op de hoogte van dit nieuws. Hierop drukte Hazrat Khalifatul Masih IV ook zijn geluk en verklaarde dat ware waqf is wanneer deze geest zich voorzet via iemands nageslacht. Telkens wanneer hij geconfronteerd werd met een religieuze of wereldse moeilijkheid, knielde hij voor God en bad hij vurig voor de oplossing van de moeilijkheid. Zijn zoon schrijft: ik heb hem in mijn hele leven nooit één tahajjud zien missen. Hij hielp de armen op alle mogelijke manieren. Na zijn overlijden kwamen veel mensen naar mij toe en zeiden in het bijzonder dat wanneer zij geld nodig hadden, zij onmiddellijk naar Sial Sahib gingen en dat hij hen altijd zou helpen. Soms, als er thuis een probleem was
en er tegelijkertijd een gelegenheid was om de Jamaat te dienen. Ging hij naar het werk van de Jamaat en liet de huishoudelijke zaken in de handen van Allah. Zijn schoondochter zegt: hij leerde me altijd om van de Jamaat te houden en om een trouwe dienaar van Khilafat te worden. Hij had een groot geloof in elk woord dat door de Khalifa van de tijd werd gesproken. In verband hiermee vermeldt hij dat toen hij zich voor Hazrat Khalifatul Masih II presenteerde met betrekking tot het wijden van zijn leven voor de dienst van de Jamaat, Churchill op dat moment op 80-jarige leeftijd voor de tweede keer premier werd. Hazrat Khalifatul Masih II zei tegen hem: als Churchill op 80-jarige leeftijd premier kan worden, waarom kunnen jullie de Jamaat dan ook niet tot die leeftijd dienen? Hij zou zeggen dat hij door deze woorden wist dat alle mensen die in die groep van leven toegewijden aanwezig waren, zeker tot minstens de leeftijd van 80 jaar zouden leven. En dat Allah de Almachtige hen de gelegenheid zou geven om tot de leeftijd van 80 jaar te dienen. Chaudhry Hamidullah Sahib was zijn collega en ook Musleh-ud-Din Sahib, en zij leefden allen tot boven de 80 jaar. Deze verklaring was van zijn zoon. Zijn schoondochter zegt: mijn vader overleed toen ik nog vrij jong was, maar ik kreeg de liefde van een vader in de vorm van mijn schoonvader. In de 22 jaar van mijn huwelijk heb ik altijd genegenheid en liefde ontvangen als die van een vader. Hij was een ware toegewijde van de Jamaat en had diepe liefde voor Khilafat. Hij zorgde voor de armen en was een zeer gastvrij en oprecht persoon. Hij was altijd bezig met het gedenken van Allah de Almachtige en uitte zijn dankbaarheid aan hem over de kleinste dingen. Hij speelde ook een grote rol in de opvoeding van mijn kinderen. Hij vestigde hun aandacht op het leren van de vertaling van de Heilige Koran en het lezen van de boeken van de beloofde Messias al-Islam en testte hen daar ook op. Wanneer de kinderen bij hun grootvader zaten, vertelde hij hen verhalen uit de geschiedenis van de Jamaat en de liefde en genegenheid van de Khulafa. Zelfs als er een jong kind in huis kwam, liet hij hen niet vertrekken voordat zij bediend en verzorgd waren. Basil Sahib, die dient als Naib Wakil Zarat, schrijft: Samuel Asyal Sahib was een extreem meelevend individu. Hij had immense liefde en toewijding voor Khilafat. Hij zou ook de bedienden in het kantoor financieel bijstaan. Hij adviseerde ons altijd om een band te hebben met de Khalifa van de tijd. Hij vertelde ons altijd dat we elk cent van de rijkdom van de Jamaat moesten beschermen. En hij herinnerde hen eraan dat de beloofde Messias al-Islam had gezegd dat hij niet bezorgd was over hoe de Jamaat geld zou ontvangen, maar dat hij bezorgd was over het hebben van mensen die er goed voor zouden zorgen. Hij zegt verder: wanneer een levend toegewijde, een Jamaat, een medewerker of een Ahmadi hem kwam ontmoeten, vertelde hij hen altijd dat het dienen van de Jamaat een grote zegen was. Degenen die de Jamaat dienen worden door Allah de Almachtige overvloedig geschonken en blijven hun belofte vervullen. Hij zou zijn eigen voorbeeld geven en zeggen dat hij niets was en Allah de Almachtige hem in overvloed schonk. En dit was allemaal te danken aan zijn levend toewijding. Nasreen Hai Sahiba zegt: hij was een van onze belangrijkste familieleden. Mijn ouders hadden altijd veel respect voor hem. Hij had zelf geen dochter en toen ik ongeveer 7 of 8 jaar oud was, adopteerden hij en mijn tante mij en ik bleef bij hen tot mijn huwelijk. Ze voedden mij allebei op als hun eigen dochter en zorgden van jongs af aan voor mijn behoeften. Ze gaven me uitstekend onderwijs en trouwden me met een missionaris. Mahmoud Tahir Sahib, die de secretaris is van de Fazl Umar Foundation, zegt: hij vertelde me eens dat hij na het voltooien van zijn bachelor in zijn eerste post werd gestuurd om een masters te volgen op instructie van Hazrat Musleh Maud radhiyallahu anhu. Op dat moment uitte iemand in het kantoor zijn bezorgdheid aan Hazrat Musleh Maud dat hij hem stuurde om een masters te studeren, maar hij vreesde dat hij misschien zijn dienst zou verlaten en elders een baan zou vinden. Hierop verklaarde Hazrat Musleh Maud: Sials kunnen niet ontrouw zijn.
Imran Babar Sahib, die een Waqf-e-Zindagi is en de leiding heeft over de Jaidaad-afdeling van Tahrik-e-Jadid, zegt: Ik had de gelegenheid om 15 jaar met hem te werken. Hij had een grote controle over zijn emoties. Hij aarzelde nooit als hij met een regeringsambtenaar moest spreken. Ik had ook de gelegenheid om met hem in de trein te reizen en hij deed altijd tabligh tijdens de reis en hij deed dat met luide stem, zodat iedereen dichtbij en veraf hem kon horen. Luqman Sahib, die dient als Wakil al-Mal Awal, zegt: hij zou altijd onmiddellijk reageren op de instructie van Khilafat en zou ook de aandacht van anderen trekken om hetzelfde te doen. Zodra het nieuwe financiële jaar voor Tahrik-e-Jadid zou worden aangekondigd, zou hij onmiddellijk naar het kantoor komen en zijn bijdrage leveren en ook zijn belofte opschrijven. Sheikh Haris Sahib, die in Tahrik-e-Jadid dient, zegt: Toen ik mijn leven wijdde aan de dienst van het geloof, begeleidde hij mij bij elke stap. Hij was zeer liefdevol en zorgzaam. Hij was een uiterst moedige en dappere leven toegewijde. Hij zou altijd grote zorg besteden aan het sparen van het geld van de Jamaat. Haris Sahib schrijft verder: In 2015 kwam ingenieur Javed Sahib, die voorzitter is van de Pakistanse Unie-raad van het Islamabad, om speciaal Rabwa te bezoeken. Naast de verschillende andere oudsten van de Jamaat werd hij ook voorgesteld aan Sial Sahib. In deze korte ontmoeting liet Sial Sahib de gelegenheid voor tabligh niet voorbijgaan en deed tabligh aan hem op een zeer uitstekende manier. Mogen Allah de Almachtige de overledene zijn genade en vergiffenis schenken. Mogen hij ook het vermogen schenken aan zijn Waqf-e-Zindagi zoon om ook zijn waqf te vervullen. Mogen hij zijn nageslacht in staat stellen gehecht te blijven aan Khilafat en de Jamaat en vrede en troost schenken aan degene die hij achterlaat. De volgende vermelding betreft de gerespecteerde Siddiqa Begum Sahiba, echtgenote van wijlen Ali Ahmed Sahib, die als muallim voor Waqf-e-Jadid heeft gediend. Zij is onlangs op 85-jarige leeftijd overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haar zoon is Abdul Hadi Tariq Sahib, die missionaris is en momenteel dient als leraar in Jamia Ahmadiyya Ghana. Zij is geboren in de buurt van Qadian. Haar vader overleed toen hij nog jong was in 1944. Hazrat Muslim Maud zorgde voor hun weduwe moeder, Nawab Bibi Sahiba, en haar kinderen. Zij werden naar Qadian geroepen en Hazrat Nawab Amtul Hafiz Begum Sahiba gaf hen onderdak in haar bungalow. De missionaris zegt dat zijn grootmoeder van moederskant de kant kreeg om Hazrat Nawab Amtul Hafiz Begum Sahiba te dienen. Hij verklaart verder dat Hazrat Muslim Maud zijn grootmoeder na de deling van India naar Nasirabad in Sindh stuurde en dat zij daar opgroeiden. De overledene was de schoondochter van een metgezel van de beloofde Messias al-Islam, Hazrat Mia Ladita Sahib. Zij was de vrouw van een leven toegewijde en ook de moeder van een leven toegewijde. Zij leefde met haar man, die een leven toegewijde was, met dezelfde geest van leven toewijding en steunde haar leven toegewijde echtgenoot in hun moeilijke tijden. Ze stelde in haar hele leven nooit enige vorm van eisen aan wie dan ook. Ze bezat talloze kwaliteiten, waarvan de meest opvallende waren haar nederigheid, toewijding aan God, eenvoud, gastvrijheid, een vriendelijke aard, tevredenheid met wat ze had, het dekken van de tekortkomingen van anderen, geduld en een grote mate van standvastigheid. In heel haar leven klaagde ze nooit over iemand. Zij luisterde nooit naar mensen die spraken over de kwalen van anderen en zij heeft zelf ook nooit kwaad gesproken over anderen. Ze behandelde iedereen altijd met liefde en oprechtheid. Naast haar 5 dagelijkse gebeden verrichtte zij regelmatig het tahajjud-gebed. Ook reciteerde zij regelmatig de Heilige Koran. Tijdens de laatste dagen van haar leven, toen haar gezondheid sterk achteruit was gegaan, waardoor ze niet goed kon bidden, bad ze: O mijn Heer, geef mij voldoende gezondheid en kracht, zodat ik U naar behoren kan aanbidden. Zij wordt overleefd door 2 dochters en 3 zonen. Zoals ik al eerder zei, is een van haar zonen, Abdul Hadi Tariq Sahib, missionaris van de Jamaat in Ghana. En door zijn werk ter plaatse kon hij de begrafenis van zijn moeder niet bijwonen. Moge Allah de Almachtige hen allen geduld en standvastigheid schenken en hen in staat stellen haar deugdzame daden voor te zetten. En moge hij haar zijn vergiffenis en barmhartigheid schenken en haar rang verheffen.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر